Opa, si nos co-host también. Ok, bueno, un feliz tarde, feliz noche para cada nos romana. Een goede avond of goede middag voor al onze broers en zusters. Tá privilégio que o mais nos por ter para conjuntamente nos por seguir estudia de tema que nós começar com este semana passada. Het is een privilege om weer samen te kunnen studeren, zeker op het thema die we vorige week mee zijn begonnen. Ok, primeiro que nós começar rapidamente mirando que nós ora abai um tique foi man, nós que pedir cada nós que nós por para nos cabeça, era nós for para nós por pedir Deus se ajudança para a tarde e a noite. Ik wil elke een vragen om de hoofden te buigen en de ogen te sluiten, en zodat wij God kunnen vragen om ons vanavond te helpen. Laga nos reza. Laten we bidden. Nos está tocando no cielo, amoroso Dios. Nos, Onze Vader die in de hemel is, geliefde Vader, nos agradecemos por oportunidade que a noite nos porta delante do trono de graça. we zijn dankbaar dat wij vandaag voor uw troon van genade kan zijn. E nos está pedindo, nos está rogando para poder a nós saber de vossa sabedoria, o compreendimento. Wij vragen u en smeken u dat u ons vandaag gaat geven van uw wijsheid en begrip, E que assim, na cada palavra, o cielo tem para nós por receber isso aqui. zodat wij elk woord mogen ontvangen wat de hemel voor ons heeft vanavond. Tudo isso aqui nos está rogando e pede em nome de Cristo Jesus. Dit allemaal vragen wij, smeken wij in de naam van Jezus Christus. Amen. Amém. Ok, bueno, me vai share my screen rapidamente. Ik ga mijn scherm delen, heel snel, Assim, nós por arranca sali. zodat we kunnen beginnen. Ok. Ok, você anda mirando o screen? Kunnen jullie de scherm zien? Ja. Ok, Sí, perfeito. Ok, maneira nós começar a semana passada, nós por mira que nós estava tópico enquanto de spiritual warfare, falta a guerra espiritual delante de nós. Zoals je ziet dat wij vorige week zijn begonnen met de geestelijke strijd, de spiritual warfare dat voor ons ligt. Então, eu não sei se tem ainda tem pergunta, ribe parte na que nós com semana passada, quando nós analisar para Timoteo 4:1. Ik weet niet of mijn broers of zusters vragen hebben naar wat we vorige week hebben gesproken. Anders beginnen we met 1 Timotheus 4 vers 1. Não, qual nossa com semana passada, 1 Timoteo 4:1, qual nossa Oh, com naar esse de, 4 screen. oké, sorry. Maar wat we hebben besproken vorige week, wat 1 Timotheus 4:1 was. Correto, qual papel último tempo, na caimento for fé, espírito enganoso, doutrina de demônio, etc. Dat sprak over de eindtijd en het vallen van geloof en geesten die leugens vertellen en valse doctrines door demonen geleerd. Yes, dus nós assim tem parte nan aqui com nossa quiz, se tava tem pergunta, remarca, observação, se nós to começar com a parte de ave noite. Als er geen vragen zijn of opmerkingen hierover, dan beginnen we met deze deel vanavond. Ok, continuando. Ah, well, bom, ok. Nós arranca sali mesor, ok?
Geen persoon, dus we beginnen meteen. Claro, nós por compreender que o turco estava tá compreendível. We kunnen ervan uitgaan dat alles was begrepen van vorige week. Por tal prometo nós começamos por dizer um versículo de Misschien voordat we beginnen kunnen we een tekst lezen. Hecho nan 10, anos vaak, no, Handelingen 10, wacht even. Eh, Hechos 17. welke vers broeder? Handelingen 17. Handelingen 17. En welke vers? Vers 10 en 10 escuches um. Vers 10 en 11. Sim, 10 escuches um. Então, bisa Het zegt, e rumana mensora manda Pablo e Silas by Berea de noite. E ora na chega na by den snowa diu na. Agora está aqui não estava tá hinde de mentalidade mais nobre, pois na de Tessalônica. Pa sombra não recebia palavra com bom vontade e estava da escrudinha a escritura todo dia pa mira ciegos não aqui. Estava tá assina. maar de broeders terstond in de nacht zonden Paulus en Silas naar Berea, die daar aangekomen naar de synagogen der Joden gingen. En deze onderscheiden zich gunstig van die te Thessalonica, daar zij het woord met alle bereidwilligheid aannamen en dagelijks de schriften nagingen over deze dingen, of ze zo waren. Sí, di como que versículo aqui, mirando que nós está papeando Waarom heb ik deze tekst gekozen? Gezien dat wij in gesprek zijn over die guerra espiritual. over de geestelijke strijd. Então, nós também aqui nanta importante para tudo lo que nos escuta, para nos buy back e mira se está sina. Dan is het belangrijk dat wij kijken naar alles en luisteren naar alles wat wij luisteren. En terug gaan kijken of dat allemaal klopt wat we hebben geleerd. Por isso, se nós agora portarmos por ler essa aqui também, Mateus 24, de dispone Als dois we het na kunnen herinneren. resposta. Mateus Als we kunnen 24, herinneren. Ja, versículo als we het 4. herinneren kunnen we Matthäus 24 ook lezen. 24 a 24, versículo 4. Hoofdstuk 24 vers 4. Então, bisa-nos, Jesus a contestar e abisanan, mira, para nenhum rende não ganha bolso. En Jezus antwoordde en zeide tot hen, zie toe dat niemand u misleidt. Want, Corrente. oké, ja. Sim. Of nós podemos ser cinco também, se bisa, e Jesus a para sombra, hope lo binde mi nome bisando, tamite Cristo, e lo ganha, hope rende. Want velen zullen komen onder mijn naam en zeggen, ik ben de Christus, en ze zullen velen verleiden. Corrente. Sabiendo advertência que Cristo dona nos aqui, Als we deze uh, apertamento, ja, als we dit lezen wat Jezus, deze waarschuwing die Jezus heeft gegeven, lezen, nós também era com Jesus avisa nos que lo bin rende, que também ganha. dan zegt Jezus tegen ons dat er mensen zullen komen die leugens komen vertellen. Então, de nada vira importante para nós, para turcos, nós está aplicando o princípio de Iberiano. En hiermee, we zeggen, moeten we altijd de principe van de Bereanen toepassen. Então, para nós, porque turcos, vai com ne palavra, para nós confirmar seguro que o que nos atende é verdade. Dan moeten we alles nemen wat we horen om te vergelijken of het waar is, naar het woord meegaan. A sombra, se nós não assim é probabilidade grande que nós lo guardo enganar.
Want als we dat niet doen, dan is de kans heel groot dat wij voorgelogen zullen worden. Correcto. Então, Ginane ora diz para nós ter presente se nós também está estudando de ave para dilante tur estudio como participar na je, En als vanaf vandaag, als je meedoet in wat voor studie dan ook, tem que escrever turcos, então vai comparar com a palavra de Deus. dan moet je alles opschrijven en dat gaan vergelijken met het woord van God. Amen. Não para sombra tá zona bom, tá nem ficar com eta bom. Niet omdat het goed klinkt, betekent dat het goed is. Então, é melhor exemplo que nós temos, tá hof de Eden. Lo que En Satanás avisa Eva, tava tá zona bom, pero e não tava tá bom. de beste vergelijking dat we hebben is wat Satan tegen Eva heeft gezegd in Eden. Wat hij had gezegd klonk goed, maar het was niet goed. Correto. Bom, esse diz para nós ter presente, se nós vai seguir avançando em estudo. Dit is om ons het voor te houden terwijl wij doorgaan met de studie. Então, tá importante também para você mensurar também que é um estudo interativo. Het is goed om ook te zeggen dat het een interactieve studie is vandaag. De sentido livre para trazer bo ponto, bo pergunta, bo observação. Voelt u vrij om uw observaties, uw vragen, uw punten naar voren te brengen of opmerkingen naar voren te brengen. Correto. Ok? Para nós vai mensurar back riba screen. Om terug te gaan naar het scherm, Papianda trobe die guerra spiritual com nós ding. en sprekende over de geestelijke strijd waarin wij ons bevinden. Então, para prome conosco por na bisa que algum ponto nan exemplo nanta importante para nós compreender que cota propósito de Deus para nós por compreender mais a guerra espiritual que nós tem. En voordat we doorgaan, is het goed om te begrijpen wat de doel van God is. Maar zeker om te begrijpen, om het doel van God te begrijpen in de strijd dat wij ons bevinden. O portanto, me pode pergunta me sora mirando que a mim se tem basta romang ding Zoom. Que conosco of que conosco compreender enquanto de que cota é propósito de Deus para conosco como ser humano. Wat begrijpen wij onder het doel dat God voor ons heeft als menselijke wezens? Que conosco compreender. Nós está livre conosco por share nos pensamento. Wat verstaan we daaronder? We zijn vrij om onze gedachten uit te wisselen met elkaar. Então, vou cortar para agregar de como é pergunta. Na nossa bisa, ora bota de guerra, bota em duas bandas. Tur duas bandas tem plan de guerra, é decir, propósito para que con anda bringa. Met andere woorden, als je in een oorlog bent, dan heeft beide partijen een plan om een oorlog te voeren. En dan hebben ze een doel waarom ze met elkaar oorlog zijn aan het voeren of waarom ze zijn aan het vechten tegen elkaar. Então, se você não sabe propósito, por estar brincando, pensando que está para Deus, lugar está para Satanás, subanda bota brincando. En misschien ken je dat doel niet en dan ben je aan het vechten en dan denk je, je bent voor God aan het vechten, maar het blijkt dat je dan voor Satan bent aan het vechten omdat je dat doel niet kent. Essa é a pergunta, que é o propósito de Deus em guerra aqui? En vandaar de vraag, wat is het doel van God in deze oorlog, in deze strijd? Ok, Lo mas qual também. bisa makabi bono churumana bendisho makabi yegala makidreta de la. Pero lo qual ai posa que de pergunta lo qual brother tá punto com é propósito de com é propósito de Senhor para que nós humanos tá para salva-nos. Okay. Het doel dat God heeft, het doel dat God heeft voor ons als mens is om ons te redden. E tá pensei ela bina esse mundo aqui. Porque essa estava a única maneira que é por escapar-nos fora de mão de inimigo.
En daarom is hij naar deze wereld gekomen, want dat was het enige manier om ons te redden uit de handen van de vijand. Omdat hij van ons houdt. Ja, amen. Oké, nós mira danke Roman, danke me Roman. Nós mira tos mangma sigumi MH taba da te prome, después nós Roman sineka. Boa noite. Boa noite. Quero avisar, o Deus, o propósito está para livrar-nos de engano de Satanás, para nós Ik wil por zeggen, sim, hermano, dalbij. um, e para medo de esse, nós por obedecer, assim nós por worden salvar. Ik wil zeggen dat het doel is van God om ons te redden uit de handen van de vijanden. En door gehoorzaamheid kunnen wij dus gered worden. Amen. Oké, danke me Roman. Nós tem nós Roman sineka também. Sí, de manera primero mai visa, que Dios su propósito está para salvar pecador. Ese es su propósito, para salvarnos. Het is net zoals de eerste zuster heeft gezegd, dat het doel is om ons te redden. Om zondaar te redden. Om ons te redden. Yes. Yes, danke. Toen nós mira den chat met de skibi om ons te bewaren tegen de valse leer dat wij niet misleid zullen worden. Dus com outra palavra te avisa para Deus por proteger-nos, guardar-nos de ensinança não falso, para nós não wordo enganar. Dus je ziet dat iPhone van Sislin também aqui van esse. Ok? Nou, wat die man zegt, senão não está... Não, não tem mais zin. Ok. Danke um dia mais para cada um de remarca na trobetura pensamento na te ajuda para nos treinamento não para por pensar, analisar para nos mesmos. Dank je voor al die opmerkingen, want het helpt ons allemaal om de hersenen te trainen en zodat wij zelf ook kunnen analyseren voor onszelf. Yes, então, se nós vamos, por exemplo, em Bijbel, nós que promete Timoteo 2, versículo 4, Als we bijvoorbeeld in de Bijbel zouden kijken en we pakken 1 Timotheus 2 vers 4. esta bisa nos de forma aqui, esta bisa, quem de deseja para tur gente, wordo salvar e chegar na conhecimento de verdade. 1 Timotheus 2 vers 4 zegt, die wil dat alle mensen behouden worden en tot erkentenis der waarheid komen. Maar de papiermens zegt om gered te worden. Ja. Dus, na bisa, ora bo, trobe nos no por by quebra e versículo en su totalidad, pero ora bo les un versículo sempre bo tenho by quebra e versículo, para por compreender que cota lo cual Dios que bisa abo como gente. Als we de teksten nemen, we gaan hem niet beetje bij beetje analyseren, maar het is goed om altijd de tekst toch wel in de stukken te pakken en dat te analyseren, zodat wij kunnen begrijpen wat God tegen ons als mens wil zeggen. Yes, me temida umang, ti umang ko, pero me conocido, me temida umang. Por abre mic numa. We zien een hand en je kunt de microfoon jou halen. Yes. Wat hij tekst gebouwd hoor. Dat is de tekst dat hij gebruikt heeft. Oké. 1 Timotheus 2 vers 4. Ok, então, na invisa ponto não que nós possamos sacar for de versículo que é importante para ajudar-nos a contestar aqui qual é o propósito de Deus. De punten die we uit deze tekst kunnen halen, is belangrijk om te begrijpen wat het doel is van God. Tá, dois pontos não que é salvação e conhecimento. Dan zijn er de twee punten, redding en wetenschap. Ok, então, se nós... Wijsheid, sim, wijsheid, né? Diz wijsheid, sim. Ok, então, se nós vamos aqui aí,
E pergunta seguinte da sigue, se nós wax dor que tá papo de salvação e conhecimento, também um seguinte pergunta. En als we daar naar kijken, dan komt er een vraag die daarop volgt. En toevallig verschijnt er ook nog een vraag. Yes, que te bisa, de que Dios que salva-nos? En die vraag zegt: van wat wil God ons redden? Então, e contesta, se nós wax no, nós conteste a base de três versículos, En we kunnen dat antwoorden, die vraag, aan de hand van 3 versen. natural timas, pero nós escolhe três versículos na aqui. Natuurlijk zijn er meer, maar we hebben deze 3 versen gekozen. Ok, então, me também lê nang, então para después eu recubro a também por vertalen. Oké. Of iets in Hollands. Ik ga ze oplezen en dan kan mijn broeder ze ook daarna vertalen. Ok, esta bisa me começa aqui primeiro versículo. Esta Ik begin met bisa, de eerste vers. Mateus 1, versículo 21. Esta bisa, e lo hanya unyu homber, e lo bodune em nome Jesus. Pa sobra ta te sunkulo salva su pueblo dinan pikanan. Zij zal een zoon baren en gij zult hem de naam Jezus geven, want hij is het die zijn volk zal redden van hun zonden. Ok? Romanos 5, 10 te bisa, pa sobra esse tempo que nós estava da inimigo, nós aguardo reconciliar com Deus, dor de morto de suyo. Quanto mais sendo reconciliar, nos lo da salvar por meio de sua vida. Want als wij, toen wij vijanden waren, met God verzoend zijn door de dood zijn zoons, zullen wij veel meer, nu wij verzoend zijn, behouden worden, doordat hij leeft. Ante el último versículo, Colosenses 1:21, te dice, y más que anteriormente vos estabas extranjero y enemigo de en mente, ocupar con mal hecho. En het zegt dat in Colossense 1 vers 21, ook u die eertijds vervreemd en vijandig gezind waart, blijkens uw boze werken, heeft hij thans weder verzoend. Amen. Então, Kiko, nós vamos concluir voor die três textos aqui. En wat kunnen we als conclusie trekken uit deze 3 teksten? Puede bisa nós que Deus que salva nós, na primeiro lugar, de nós picanan, Het zegt tegen ons op het eerste plaats dat God ons wil redden van onze zonden. e de dois, de enemistad que nós temos door de tudo que nós está pensa e hace. En ook van de vijandschap die wij hebben tegenover hem, vanwege alles wat wij denken en doen. Que men, nós também acaba com nos problema. Não bisa, é propósito de Deus. Para com nos problema, tapa escapa nos de problema de nos mente. En dan is het probleem waarvan God ons wil redden, is het probleem dat wij hebben in onze denken. Então, se nós seguimos de dois pontos que nós mencionamos anteriormente, qual é o papel de wijsheid, de conhecimento. Als we kijken naar de andere vraag, nog een keer, die spreekt over de wijsheid. Então, pergunta-me se está qual é conhecimento aqui, porque o papel que Deus que salva-nos e ajuda-nos a chegar a conhecimento. Qual é conhecimento aqui? En dan is de vraag dan, welke wijsheid is deze? Het spreekt van God wil ons redden van een wijsheid. En dan is de vraag nogmaals, wat voor wijsheid of welke wijsheid is deze? Ok, então trobe que nós está, se nós temos laga, Bijbel explica su mês. Por portarnos para essa pergunta. En nogmaals moeten we dan toestaan dat de Bijbel zichzelf uitlegt. En misschien kunnen we vragen stellen. Qual é conhecimento aqui que Deus está mencionando com nos turmes 13? Welke is de wijsheid die God heeft genoemd dat wij moeten hebben? Dat is een vraag. Su palabra. El conocimiento de palabra. Su palabra. Su carácter. De wijsheid is zijn woord en iemand anders zijn karakter.
¿Y más punto? Van ahora, Isa. Zijn er nog vragen? Zijn er nog opmerkingen? Hermana MH. Mi. Dat entra ik conhecimento entra é bom demais. Ik denk de wijsheid om de kennis te hebben tussen goed en kwaad. Amen. Então, ora nos wak, danke, sorry, danke pa ere marke nan. Dankjewel voor de opmerkingen. Se nos wak den palavra de Deus, um rato nos po wak primeiro versículo den Provérbio 9:10, Spreuken 19. Ja. Spreuken 9 vers 10 of Spreuken 19? Ja, ja. Spreuken 9 vers 10. 9 vers 10. Dan kunnen we kijken naar Spreuken 9 vers 10. Então, esta bisa, trove para nós por chegar na compreender que cota conhecimento, porque o natural nós tem é compreendimento de palavra conhecimento, de lo qual nós lanta e sinha. Natuurlijk hebben we de kennis van wat we hebben geleerd toen we aan het opgroeien waren. Pero agora nós temos que aqui que Deus está compreender com a palavra conhecimento, para nós quatro conhecimento que Deus que dona nós. En dan is het goed om te kijken naar wat God bedoelt met kennis hebben. En wat is die kennis, wat is die wijsheid die hij wil dat wij hebben. Ok, então, em Provérbio 9:10, esta bisa, En in Spreuken 9 vers 10 zegt het, o temor do Senhor de princípio de sabedoria. de vrezen E, des Heren is het begin der wijsheid. e o conhecimento de um santo tá compreendimento. En het kennen van de Hoogheilige is verstand. Verstand hebben. Que mende, basicamente, o versículo te diz nós que o conhecimento, o alto propósito de Deus para nós, tá equivalente na compreendimento. En eigenlijk zegt het, als het helemaal naar de basis kijkt, dan is het de principe van wijsheid betekent gebruik maken van je verstand. Ok, dus, quando você chega na mira que o conhecimento é compreendimento. Met andere woorden, wijsheid is verstand hebben. Ok? Pero trove, não se chega um caminho que ainda é não singo quebrar informação tique mais, para virar mais personal e algo que nós por compreender e pôr em prática. We moeten het nog grondig bekijken, zodat wij kunnen begrijpen en dit ook in de praktijk kunnen gebruiken. Então, se nós vamos em Job 28:28, En als we in Job kijken, hoofdstuk 28, vers 28, esta bisa, e na rende ela bisa, en het mira, zegt, ja? sorry, ga maar door, broeder. Ok, esta bisa, mira, o temor do Senhor deceita sabedoria, e para apartar for de maldade tá compreendimento. Maar tot de mens zeide hij, zie, de vrezen des Heren, dat is wijsheid. En van het kwade te wijken is inzicht. Ok? Dus kijk ons de mira ora aí, Wat zien we dan hier? que ora Bíblia tá papel que conhecimento e Deus o propósito para nós por chegar no conhecimento, e tá pensando que Deus que ajuda nós, ou que salva nós, e ajuda nós na apartar for de maldade. En wanneer de Bijbel spreekt over wijsheid en daar verstand van te hebben, dan wil de Bijbel zeggen dat, of wil God zeggen, dat wij ons van het kwade moeten weren. We moeten wijken voor het kwade. Dus kijk ons te concluir ora aí, Wat is dan de conclusie dat wij kunnen trekken? que conhecimento tá apartar for de maldade, qual tá compreendimento. Is dat wijsheid betekent dat wij van het kwade moeten wijken. En van het kwade wijken betekent dat inzicht krijgen, verstand van krijgen. Dus ora nós volvemos e texto de 1 Timoteo 2:4. En als we weer de tekst lezen van 1 Timotheus
2, vers 4, qual nog te een ayuda a keer, nos comprender el propósito de Dios para nos como ser humano. dat ons helpt te begrijpen wat het doel van God is voor ons als mens. Eta mostra nos ora que Dios que salva nos de picar, Het wijst ons dus dan dat God ons wil redden van de zonde, qual ta e enemistad de lo que nos ta pensa y así, welke de vijand is van wat wij denken en doen, ons denken en handelen, y ayuda nos pa apartar for de maldad. en het Qual ta helpt res... ons, Sí, sí, vai nomás, sí. en het helpt ons om van het kwade af te wijken, welke Falta restauración de carácter humano of e gloria y e imagen. wat is het Herstel, herstellen van de menselijke beeld. En is er nog iets? gloria of imagen. En de glorie van het beeld van Jezus, denk ik. Door de su verdad. Door zijn waarheid. Oké, is het duidelijk, Epida aquí? Is dit deel nog duidelijk? Amen. Kunos ta mira ora ku Dios su trabalho pa kunos, no tapa ajuda nos pa nos por tin hopi sen, Dan is het doel van God niet om ons te helpen om heel veel geld te hebben. of pa nos por tin auto de mais caro, e vestir de mais bonita, pa nos inventar coisas de mais mignon. Of om de mooiste auto te hebben. Of de duurste dingen te hebben. Of het beste ding uit te vinden. Pero su propósito tá que ajuda nos forma e carácter de seu Cristo Jesus de nos vida. Maar zijn doel is om ons te helpen de karakter van zijn zoon Jezus Christus in onze leven te vormen. Dus tudo lo qual que Deus está assim, por de dia nos ananse, te dia nos lastro sea, tapa llega e alcançar e propósito aqui. En alles wat God doet of heeft gedaan sinds onze geboorte, is dat wij deze doel bereiken. Anteri, para nós por cana, maneira Deus que para nós cana, significa nos mente, tem que chegar na ta e mente de Deus. En de doel die God heeft om ons te helpen op onze weg, hoe wij moeten lopen om de doel te bereiken, is om ons manier van denken te laten worden als de manier hoe God denkt. Yes, ok? Esta duidelijk teken aan 20 observação, remarca, primeiro que nós siga bij ribe outro band de medalha. Dat Is er duidelijk. een opmerking of heeft iemand iets te zeggen voordat we doorgaan naar de andere kant van het medaille? Oké. Dan gaan we vanuit dat het duidelijk, oké? Op nós prosseguir, mensora. Nós temos outro bando de medalha. Que causa o propósito de inimigo de Deus, qual nos chama diabo, Satanás, e culebra. Que conosco compreender que o propósito de diabo para conosco. En als wij kijken naar de andere kant van de medaille, dan staat daar het doel van de vijand van God, welke wij kennen als Satan. Wat is zijn doel tegenover de kinderen van God? Zijn doel tegenover ons. Para nos vai perder. Zijn doel is dat wij verloren gaan. Para nós morir junto com ele, morir só. Dat wij samen met hem doodgaan, en zodat hij niet alleen doodgaat. Dan heeft hij pech, hij moet alleen doodgaan. Tudo tapa en para nos no wordt, para nos no vai salvar. Zijn doel is dat wij niet gered worden. Tem mais pensamento? Satans doel is om vijandschap tussen ons en God te bewerkstelligen.
Dus ik heb nos entre nós com Deus enemistad tapara. Mij At the medinos. same time, me take we bisa brother dan. Dat wil ik ook zeggen, dank je. Ja, we zijn met God bezig, hè? Dus we zijn op één lijn. Yes, yes. ¿Está tiene más? ¿Qué dice algo? Is er nog iemand die iets wil zeggen? Ok. Nai bisa nós três diferente ponto nan, nai bisa qual diferente ponto nan tá verdade e We tá hebben bom. verschillende punten gebracht en ik wil zeggen dat die punten waar zijn. Agora, lo qual que hopi bia nós tá para quieto, En waar we vaak niet bij stilstaan, is tá com lo qual que Deus que assim para nós, Satanás também quer ser, pero para formar outro caráter. wat God voor ons wil doen. Dat is ook een streven van Satan om hetzelfde te doen. En dat is ons een andere karakter geven. Pero el carácter que queda en nós não é carácter de Cristo Jesus, pero é carácter de Satanás mesmo. Maar de karakter die hij ons wil geven is niet de karakter van Jezus Christus, maar de karakter van Satan zelf. Então, de como eu pide que é importante para nós ter na mente, En waarom is het belangrijk dat wij dit in onze gedachten houden? para sobre hope bia, ora nós está comportar de certa maneira, Want vaak, wanneer we ons op een bepaalde manier gedragen, nós não está realizar que netamente o propósito do inimigo de Deus está word cumprir em nos vida. dan realiseren we ons vaak niet dat we juist dat doen wat de vijand wil in ons leven. Qual produzir o carácter malo de nos vida não. Wat is dat wij de slechte karakter in ons leven produceren, naar voren brengen. Ando, exemplo mais simples, nós podemos aqui, por exemplo, em Gálatas 5, versículo 19, que tu nabo é fruta não de carne. En een voorbeeld dat we kunnen vinden is in Galaten 5, vers 19, als ik het goed heb gehoord. Ja, precies. 5:19. Ando, kiko wat aqui ora é, hopi bia, ora nós está consumir, ora nós está desgustar, ora nós tem rabia, ora nós está codiciar. Wat we kunnen zien is dat vaak wanneer wij dan boos worden, wanneer wij jaloers zijn, wanneer we dingen wensen van anderen, Que cinco nós para quieto, nós está contribuyendo no propósito de inimigo de Deus. en zonder dat we erbij stilstaan, dan zijn wij bezig met het doel van de vijand. Of ora nós está papia, riba outro, danha nome de outro, por ba destruir outro. Tudo isso que troveta propósito de inimigo de Deus. Of wanneer wij roddelen over anderen, wanneer wij praten over anderen, wanneer wij slecht praten over andere mensen. Dit is allemaal het doel van de vijand van God. Sí, entonces es un punto contrario. Si nos En dan va, heb ik een opmerking die daar tegenover staat. si nos va un ejemplo de Galatas 5:22, y te nos un día fruta en el espíritu ta un gozo. En als wij kijken naar Galaten 5, vers 22, dan is een van de vruchten van de geest blijdschap. Oh, el enemigo lo que para no estar contento, pero que propósito robes, no está pensa. Kan het zo zijn dat de vijand wil dat wij wel blij zijn, maar met een verkeerde doel? Portanto, diz que un ejemplo para nos por avanzar nessa hora. We pakken nog een voorbeeld, zodat wij door kunnen gaan. Meteen Si door nos kunnen va gaan. em Éxodo 32, versículo 6. Exodus 32, vers 6. Qual Als te we cana daarin even paralelo com kijken. esse book estava school, pero nada, Éxodo 32, 6, e te visa nos.
Y su manice, nan alanta trimpan, y ofrece ofrenda nan kima, y a trece ofrenda nan di paz, y el pueblo sinta pa come y bebe, y alanta pa goza. En de volgende morgen vroeg offerden zij brandoffers en brachten vredeoffers en het volk zette zich neer om te eten en te drinken en daarna stonden zij op om vreugde te bedrijven. Porque aqui nós mira que nana, não significa que dor que tem gozo automaticamente costa bom. Wat wij hier kunnen zien, het is niet automatisch dat wanneer er blijdschap is, vreugde is, dat het altijd goed is. E nós mira que nana, Satanás usando algo bom, pero para ir na maldade. Want wat we hier kunnen zien is dat Satan iets goed gebruikt, maar het doel daarvan is om ons te brengen naar het slechte te doen. En dit is bij de chiquito para nós ter na mente também, segundo nós está avançando. Het is iets kleins, maar het is goed om dat ook in gedachten te houden terwijl wij voortgang boeken in het E les. como In de eu disse, studie. so hope Waarom heb ik dit gezegd? bianos tem e pensamento que Satanás por assim lo que tá malo so. Waarom heb ik dat gezegd? Omdat vaak hebben wij het gedachte of denken wij dat Satan alleen maar slecht gaat doen. Pero nós por mira que por assim algo bom, of aparentemente bom, pero com o propósito para ganhar. Maar hier kunnen we zien dat hij iets kan doen met een doel dat het lijkt alsof het goed is. Maar uiteindelijk het doel is om ons het slechte te laten doen. Correto. Yes, importante. Belangrijk. Ok, então, se nós seguimos riba screen, Als we doorgaan en kijken we naar het scherm even wat daar staat. estamos nós tem Revelación 2:9. Dan laat het ons zien dat in Openbaring 12 vers 9 staat. Então, bisa, e grande dragão awardo tira a bow. En het zegt, de grote draak werd op de aarde geworpen. E colebra de antiguidade, quem de awardo chama diabel e Satanás. De oude slang die genaamd wordt duivel en de Satan. Quem de ganha enter mundo. Die de gehele wereld verleidt. Of in het papiermens zegt, liegt tegen de hele wereld. E ela awardo tira a bow riba terra e su angel lang awardo tira a bow junto com ele. En hij werd op de aarde geworpen en zijn engelen samen met hem. E de 2 versículo, da 2 Coríntios 4, versículo 4. De andere vers is 2 Corinthians 4, vers 4. Da bisa, e hasta si nos evangelho da tapaco velo. Un momento, hoor, mami, nog één. 2 Corinthians. Sí, sorry. 2 Coríntios 4, vers 4. Ja, 2 Corinthians 4, vers 4. 4. Meer maar, Roman? 2 Coríntios 4, Ja, vers... die heb ik, maar je had een stukje ok. voorgelezen. Ok, e da bisa, e hasta si nos evangelho da tapaco velo. En het zegt, zelfs als onze evangelie bedekt is, sorry, E da tapa pesnanco tabai perdi. is het bedekt voor hen die verloren gaan. Denkende nan caso e Dios die mundo aqui. Oké? In het doel voor hen die dus de God van deze wereld, A ciegamente die snanco nota quere. die heeft deze met blindheid geslagen, zodat zij niet geloven. Panang no mira a luz do evangelho de glória de Cristo, quem de ta é imagem de Deus. Zodat ze de evangelie der werkelijkheid van Christus niet ontwaren, die het beeld Gods is. Ok? Dus kiko nos te mira kinana, Wat wij hier kunnen zien is, nos te mira claramente que é propósito de Deus de mundo aqui,
dan kunnen we duidelijk zien dat de God van deze wereld, De doel van de God van deze wereld, dat het doel van de God van deze wereld is pa zorg pa nos no mira el luz de evangelio, cual de gloria di Cristo. dat wij het licht van de evangelie niet zien wat de glorie is of de heerlijkheid is van Christus. Ok? Anto ora bewake, trobe, si bij analisar palabra gloria of palabra luz, pues bij mira, cultura também para pa karakter. Ja. En wanneer we dit zouden gaan analyseren of onderzoeken, dan zien wij dat wat staat voor licht en heerlijkheid de karakter is van Christus. Dus, kikota e propósito de Satanás está para nos no hanya e karakter de Cristo. Dus wat het doel van Satan is dat hij wil niet dat wij de karakter van Christus krijgen. Antori, con eta logre sei, door die ganha nos. Wanneer ons lezen in Revelación 2:9. En hoe bereikt hij dat? Is door ons voor te liegen, zoals we hebben gelezen in Openbaring 12, 9. 9. Anto, inano nos te mira trobe, e guerra kuta tuma lugar de nos mente, qual tum guerra de informação. En daar kunnen we zien dat de oorlog die eigenlijk, de strijd die eigenlijk plaatsvindt in onze gedachten, gaat om informatie. Pa sobre depender qual informação buscou e pa querer, Want het hangt af van welke informatie je kiest om te geloven. daarbij determinar qual karakter daarbij wordt produzido in bebida. Dan gaat dat bepalen welke karakter je gaat dragen in jouw leven. Ok? Het is het duidelijk para turingende. Nós está de acordo para mim que nós seguimos. E Is basis het Duidelijk. duidelijk? Ok, Amen. por nos un ejemplo. Ik kan ons Tal vez een arriba, voorbeeld ook geven. arriba lo que Ja. nos salía es portar por nos un ejemplo. Como nos por mira ave que Dios do mundo a ganha gente e estroba na de mira caráter de Cristo. Por dar um exemplo simples. Sim, onde nós Misschien por kan iemand een simpele voorbeeld geven van hoe de God van deze wereld de mens misleidt eigenlijk. Misschien hebben wij een voorbeeld daarvan. Nós podemos, sei que passa de minha mente, mas né, mas bisa bo Bible, nós vai na Senhora, então nós está se picar, então nós vai se que o Senhor, nós só confessar nos picana na Senhor, então inimigo na outra banda também fluistra de boa orelha, bem bisabu, se que o Senhor não perdonava para bo pecar tá muito grande para o Senhor para perdonar, bo vai muito leu, que Senhor não por aceitar o back sorte coisas que também maneira pensa. Isso assim me tem correto? Um, Mentira todo de inimigo. ik weet niet of ik het goed heb, maar hoe ik het zie is dat als wij gezondigd hebben, dat de vijand in onze gedachten laat voorspelen dat we zijn te ver gegaan of God gaat ons niet vergeven wat voor zonde wij hebben begaan. Op die manier speelt hij eigenlijk met onze gedachten, komt het erop neer. Yes, esse é um bom ponto. Então, igual, se nós querer esse, e que vai ter resultado, nós também sentimos mesmo malo. En als wij dat gaan geloven, wat zal dan de resultaat daarvan is? We gaan ons slecht voelen. Então, é de dois problemas da bira. Ora, nós chega na nos próximo. Se nós pensa que nos próximo vai demasiado leu, nós tampouco lo no perdone. En dan komt het erop neer dat als onze medemens te ver is gegaan, dan gaan wij ook ons medemens niet vergeven. Por ejemplo, nós mira, querer uma mentira, tá afetar nós, pero também afetar com nós, também deal com outro também. Als wij een leugen geloven, het heeft effect op ons, maar het heeft ook effect op hoe wij om zullen gaan met een ander. Correto.
Dank je per punto. Timas, die uno más, por favor. Dankjewel voor de punt. Zijn er nog meer punten? Porta, si no tiene mente, porta me, pues un ejemplo también, of un Misschien punto kan ik más. ook een voorbeeld geven. Si no swak, hopi bia, Vaak, als wij zouden kijken, kunnen we vaak opmerken ku ne momento ku un ende papia malo ku nos of laga nos pasa vergüenza delante otro ende, op het moment dat iemand heel slecht met ons zou praten of dat wij schaamte moeten voelen omdat er een andere persoon ook erbij is, nos ta guardo sinha generalmente ku nos tinku bedei back of bisa back algo of hasi algo. dan maar is ons geleerd om vaak erop te reageren door iets in dezelfde trend weer terug te zeggen. Agora tem outro caso de gente pensa, não, mitas coe para queda quieto, pero ora não queda mente quieto, não dá ficar com não, tem gozo para dentro, pero netamente tem ódio para dentro. Sommige mensen kiezen om niks te antwoorden. En dan lijkt het alsof er niks gaande is, maar van binnen is men wel boos aan het worden en is men wel heel anders aan het denken. Então, kiko bata wak voor die exemplo dan En wat kun je met deze voorbeelden dan doen? bota mira voor die voorbeeld dan kiko, com nós como ser humano, vez tras vez, te cai dinge trampa, Dan kunnen we zien dat we aan de hand van deze voorbeelden dat wij keer op keer vallen in de trampa, in de, uh, in de val. Dat wij in de keer val. op keer in de val lopen Zie, die inimigo, van de vijand. Ja. e conosco, em vez conosco por contestar back que caráter de Cristo, nós está contestar back que caráter de inimigo de Cristo. En in plaats van dan een antwoord teruggeven in het karakter, met een karakter van Christus, maken we gebruik van de karakter van de vijand. Então, se nós vamos quedar mira diferente exemplo, caminho que nós como ser humano está querendo algo que está vai diretamente contrário da palavra de Deus. En dan kunnen wij met verschillende voorbeelden zien dat wij als mens iets geloven en dan blijkt dat het helemaal tegenover staat van de karakter van God. Also, nós assim, por exemplo, botinho que querer de mês. We hebben bijvoorbeeld geleerd dat je in jezelf moet geloven. Por de chiquito, você dizer, uma, por exemplo, o mês está forte, querer de mês, vou por. Bijvoorbeeld zeggen we tegen de kinderen wanneer ze klein zijn dat je moet in jezelf gaan geloven. Geloven dat je het kan. Então, tudo essa que trobe, esta zona bom, esta Al parte de deze step dingen, up, al deze dingen lijken goed te klinken, een goede oppep te geven aan de kind. pero segundo a palavra de Deus, está pensando nos netamente contrário, está pensando que nós não podemos confiar de nós mesmos, sino em a palavra esta Cristo. En het woord van God zegt tegen ons van, we kunnen niet in onszelf geloven. We moeten geloven in het woord. En het woord is Christus. Então, nós estamos formando caráter de inimigo de nós e uma fora chiquito se nos para quê. En eigenlijk zijn wij de karakter van de vijand in onze kinderen aan het vormen van kleins af, zonder dat wij bij stilstaan. Dat we dat aan het doen zijn. De toda essa que trobe, parte de guerra espiritual que nós cada está tendo. En dat is allemaal deel van de geestelijke strijd dat wij ons in bevinden. Então, Efésios 6:2 está confirmando isso aqui. In Efesiërs 6, vers 12, Vers 12. ja, vers 12, die benadrukt dit. Esta visa para sobre nos lucha não está contra carne e sangue, Want het zegt dat onze strijd is niet tegen vlees en bloed, sino contra governante, não contra poder, não contra força na mundial de escuridade aqui.
maar tegen de hooggeplaatste in de duisternis. Ik ben die tekst aan het zoeken, dus ik vertaal nu eventjes. Oh, nou, oké, dan wachten we even dan. Moet je Efesiërs dat 6, vers 2, ik heb hem. Nee, vers 12. Vers Efesiërs 12, ik heb hem. ja, 6, vers 12, ja. Efesiërs 6, vers 12 zegt, want wij hebben niet te worstelen tegen bloed en vlees, maar tegen overheden, tegen de machten, tegen de wereldbeheersers deze duisternis, tegen de boze geesten in de hemelse gewesten. Yes, então, para mim, dizendo para pimenta final, contra força espiritual de maldade, den el lugar celestial. Mhm. Dus, que nós está concluir, nós temos mira que o diabo su trabalho tá para ganhar inteiro mundo, que é meta para nós não mira a luz, para nós não receber a glória de Cristo, este caráter de Senhor. Met andere woorden, het doel van Satan is dat wij voorgelogen worden. De hele wereld vertelt leugens met het doel dat wij het licht niet mogen zien, zodat wij de karakter of de heerlijkheid van Christus ook niet kunnen ontvangen. Então, Einanang nos cada uma parte de essa aqui diariamente. Wij vormen allemaal dagelijks deel van dit. Então, pense é importante para nós por mira e sa kiko te propósito para bonota cai den e banda pensando que bota ok com Deus. En dat betekent dat wij moeten weten wat het doel is, zodat we niet vallen in de val lopen dat wij denken dat we aan de kant van God staan. Que é importante é a oração de Deus, ajuda para vai bom na trabalho, ajuda para vai bom que eu na escola, ajuda para portar suficiente sem estar indo tudo isso aqui não, pensando que estava indo bom. Ja, het kan zijn dat iemand bijvoorbeeld bidt dat het goed gaat met de kinderen op school, dat het goed gaat met hen, dat ze geld ontvangen. En dan denkt deze persoon dat alles goed gaat, maar dat is het niet zo. Para sobra, se o caráter de Cristo não está bezig te worden, reproduzido em vida, Want als de karakter van Jezus niet in uw leven gereproduceerd wordt, plaatsneemt, dan fica aí que um outro caráter te worden produzir. Qual é o caráter de inimigo de Deus? dan betekent dat wij een ander karakter zijn aan het vormen. En dat is de karakter van de vijand van God. E tá pensando Deus que hala nossa atenção e põe nos mente para fija, para nós por entregar nos mes para por forma seu caráter de nós. En daarom wil God ons aandacht trekken, zodat Hij zijn karakter in ons kan vormen. En ik denk dat ik iets heb gemist. Não, tá bom. Oké. Nós vamos net met daarbij com exemplo, pero me querer me daarbij peça o motivo tema to. Portanto, diz mencionei exemplo que me tava daarbij com over die Cain. Ik wou een voorbeeld pakken, maar misschien moet ik het alleen maar benoemen. Ik wou de voorbeeld van Kain benoemen. Que, mas nós mira hoje, nós vamos mencionar que, corabon, se nós vamos Cain terrenalmente a prosperar. Als wij kijken naar Kain, dan zou je zeggen, hier op de wereld heeft hij een voorspoed gekend. Pero ora nós vamos su carácter agora formar a apartar por die carácter de Deus. Qual significa ela forma carácter de Satanás. Maar als we kijken naar zijn karakter, dan heeft hij een karakter gevormd apart van de karakter van God. En dat wil zeggen met andere woorden dat hij de karakter van Satan heeft gevormd, gekregen. Para nós mira, prosperidade terrenal não significa automaticamente carácter conforme Cristo. Zodat als we hier naar kijken, dan kunnen we zien dat als het goed gaat met jou, en met andere woorden, je rijkdom krijgt hier in deze wereld, wil dat niet automatisch zeggen dat je de karakter van God hebt. Diz vai mencionar mesora, não significa que prosperar, ribeteira tá mal, para nós não compreender isso. Sí.
Ja, heel goed, broeder. Het is goed om te zeggen dat het betekent niet, voorspoed hoeft niet te betekenen dat het slecht is als je rijkdom krijgt in deze wereld. Correto, pero sempre nós temos que ver e caráter, e riqueza, como está andando aqui, me está andando conforme o caráter de Cristo ou conforme o caráter do mundo. So, tudo dois a trobe, se nós vamos Abraham a prosperar, Caim também a prosperar, pero para bom e outro para maldade. Met andere woorden, het hoeft niet per se meteen slecht te zijn als je rijkdom krijgt in deze wereld. Maar het moet wel jou gegeven zijn met een karakter van God. Als je kijkt bijvoorbeeld naar die twee, we zien dat Abraham een voorspoed had, een rijkdom had, maar hij had de karakter van God. En als we kijken naar Kain, Kain had ook rijkdom en voorspoed, maar zijn karakter was gevormd naar die van Satan. Correto. Então, isso assim, por ler um versículo, que ele citou, Salmo 73, Salmo 73, me quer me que diz que essa questão, então, para nós seguir mesora. Psalm 73, Vers 2, 2 e 3. 2 en 3. vers 2 en 3. Psalm 73, vers 2 en 3. Correto. Bisa? Mapa lo que tami, mi pia a hera di trompeca, pero un pinga mi paso nang asle pa sombra mi tabata invidioso di arrogante nang ora mia mira e prosperidad di e malvado nang. Maar mij aangaande, bij kans waren mijn voeten afgeweken, bijna waren mijn schreden uitgegleden, want ik was afgunstig op de hoogmoedige, toen ik de voorspoed der goddelozen zag. Correto. Ken, pa nos mira, so si nos tinde nos mente ku taku Dios significa prosperar terrenalmente, Want als wij in onze gedachten het zo hebben dat met God zijn betekent voorspoed te hebben, nós estamos aqui que passa que salmista aqui quase supia nang aslip. Ora que ela mira é malvado nanta prosperar financieramente, terrenalmente. en als we kijken naar die psalmist, het is een psalm van Asaf. Hij is bijna uitgegleden toen hij zag dat de anderen in deze wereld wel voorspoed hadden. Correto. Então, esse aí tá passa hope bia, o cristiano, ora nos mira, é malvado da prosperar, nós que vai começar a imitar e coisas não que é malvado tá assim. En vaak willen wij als christenen hetzelfde gaan doen als wij zien, de dingen gaan doen dat de goddeloze doet, omdat wij zien dat hij voorspoed heeft. Então, nós temos corda, Deus não primitir-nos com nos tur lohanha riqueza terrenal. En we moeten herinneren dat God heeft niet beloofd dat wij allemaal aardse rijkdommen zullen krijgen. Correto. Diz para nós ter presente, segundo esta Canadá, é guerra aqui, para nós não pensa ora, portanto, me que vai Romar Romeo a progressar em vida, a mim não progressar, me chega na conclusão, Romeo está com Deus, a mim não está com Deus. Om een voorbeeld te geven, broeder Romeo heeft het wel goed geboekt in deze wereld, in dit leven. En ik heb dat niet bereikt. Dat betekent dat, dat hij misschien hij wel voorspoed heeft met God en ik niet. Correto. Zoals em minha época nós vamos mirar, Cristo não tem nada. Pero não tem nenhum deriva terra que estava mais conectado com sua tata, com Cristo. De beste voorbeeld die we kunnen krijgen is als we kijken naar Jezus. Jezus had niks op deze aarde. Maar er was niemand die een betere connectie had met de Vader dan dat hij het had. Pero para mim, por vista, me sobra também junto com ele, nós temos que estar analisando de como passou hope via, porta também com nos problema de como nós não está avançar tá para motivo de desobediência. Wij moeten altijd bezig zijn alles te analyseren. Want vaak is het zo dat als wij geen vooruitgang boeken,
is omdat iets niet goed gaat in ons leven, als ik het zo mag vertalen. Pero ese otro tema no está avanzando. La nos van a leer cita aquí arriba en pantalla. Dat is een ander thema voor een andere keer. Laten we kijken naar wat hier in beeld staat. ¿Cuál nos de review en Herald, februari 10, 1903? Het is van de Review en Herald van 10 februari 1903. Ito bisa nos e vida die cristianta un guerra. Het zegt tegen ons dat het leven van een christene is gestoeld op een strijd, oorlog. Bueno, nada nos bisa e primeira parte aqui, nos cada uno me ser pide Dios ayuda nos quiere. Met andere woorden, alleen al in deze eerste deel moeten wij allemaal God vragen om geloof. Om te kunnen geloven. Anto, eigenlijk mensen we nos analisa con un gente que ta den guerra ta actua. Het moet ons eigenlijk helpen na te denken van, oké, hoe handelt iemand die zich in oorlog bevindt? Correcto. Entonces, si nos sigue va a nos, pero nos guerra nota contra carne y sangre. Maar als wij doorgaan met kijken of met lezen, dan zien wij dat het zegt dat onze strijd is niet tegen bloed en vlees, of vlees en bloed. Pero nos guerra ta contra principado nan, contra poder, contra gobernante nan die mundo di oscuridad aqui. Maar onze oorlog is tegen de vorsten, de machten van deze wereld. En zij die de leiding hebben in de wereld van duisternis. Correcto. Van deze Então, a aarde. parte final é bisa nos den guerra contra justicia y injusticia nos porta exitoso solamente door die ayudanza divino. Dan zegt het tegen ons dat in deze strijd dat wij hebben tegen van gerechtigheid tegen onrecht, we kunnen alleen maar succesvol zijn als wij de hulp hebben van heiligheid. De hulp hebben eigenlijk van boven. Princípio qual mestre ajuda nos cada quiere tá mi guerra no tá contra ser humano. Mi guerra tá guerra espiritual. Hetgene dat ons moet helpen bij kennis te houden is dat mijn oorlog, mijn strijd dat ik aan het voeren ben, is niet tegen mensen. Het is een geestelijke strijd. Correcto. Então, a única maneira para nós ganhar tá com ajudança divino. En de enige manier om dit te winnen is met de hulp van heiligheid. De hulp van boven. Nós vai seguir. Diz para nós ter presente. Ok. We gaan door. Sí, nós temos que ser também mirando com nós. Hora chega, pero em que diz lá que é aqui atrás? De tijd is gekomen om af te sluiten, maar ik wil deze stukken toch nog zeggen. Se nós vamos a pantalla, nós estamos mirando netamente lo cual da nossa realidade. Als we naar de foto kijken in beeld, dan is dat een voorbeeld van wat de werkelijkheid is van ons vandaag de dag. Para sobre a botânia, diferente pensamento não que em mente humano. Want je krijgt verschillende denkwijzen die in de gedachten van de mensen gaan. Então, cada de pensamento botem na je, ta forma reação químico. En elk gedachte, als je je daaraan houdt of je gaat erop reageren, dat vormt een chemische reactie. Qual, por exemplo, botânia que ele pode sentir ele bom, ele pode sentir ele malo, ele pode sentir triste, ele pode sentir ele inútil, diferente sentimenten põe. Wat maakt dat die persoon verschillende gevoelens kan krijgen. Die kan zich goed voelen, die kan zich slecht voelen, die kan zich bedroevig voelen, die kan zich ontzet voelen. Dat betekent het eigenlijk. Ja, sorry. Sí, qual, por ejemplo, lo cual nos conoce, por ejemplo, hormonas que te van a producir de una subida, por ejemplo, un dopamina, un serotina, que me turta ejemplo.
Bijvoorbeeld hormonen die geproduceerd kunnen worden, dopamine, en die andere ben ik kwijt. Maar dat zijn Serotine. voorbeelden. Welke? Serotine. Serotine, die Mhm. gevormd kunnen worden in de hersenen. Tu resa que trobe, da lo cual de tu lugar, den campo de batalha, kuta nos mentena. Dit alles is wat in de kamp der strijd zich plaatsvindt in onze hersenen, onze gedachten. Anto qual nos pomira kuta via di Het woord nos is serotonine. an serotonina, no holandês, veri. Serotonine, dankjewel zuster. Anto, pero qual nos pomira trobe, den nos, aí bisa, den e realidade de nos vida não, Wat eigenlijk in de werkelijkheid van ons leven zich plaatsvindt. que nós te mira fora de nós cinco sentidos não, nós está adquirindo toda informação não aqui. En dan kunnen we zeggen dat met alle onze vijf zintuigen zijn we al deze informatie aan het vergaren. Ora cos drenta via de de cinco sentidos não, e mente está convertida, lo qual nos conhece como informação. En wanneer het ons bereikt door een van deze vijf zintuigen, dan vormt onze hersenen dat in informatie. Ante seita pone que depende que nós está tendo energia, a banda nós está ganhando energia, vai decidir como nós está sentindo, como nós está comportar e como nós está cana. En het hangt ervan aan welke kant we dan kiezen. Dan gaat het bepalen van hoe wij ons voelen, hoe wij daarmee omgaan en hoe wij ons gaan gedragen. Então, invalshoek aqui, nós também com a perspectiva na não ave mais, perdão, é seguinte, já. Maar met deze perspectieven gaan wij de volgende keer door. Niet vandaag, maar de volgende keer. Qual nós também analisar sonho não, visão não, stem, voz. En dan gaan wij dromen analyseren, visioenen analyseren, stemmen analyseren en wat men zegt. Correcto. Qual, o pibiasinos para quieto, nos porta movendo a base lo que nos sonha, lo que visão que nos por arranha, lo que sistema bisa nos of voz com outra bisa. Met andere woorden, dat wij soms kunnen gaan handelen aan de hand van dromen die wij hebben gehad, visioenen die wij hebben gehad, of stemmen die wij hebben gehoord, of dingen die wij hebben geluisterd, wat een ander tegen ons zegt. E toda essa aqui nós também que em próximo dia qual nós também analisar em perspectiva que nós bem tawak enquanto de guerra espiritual entre o bom e o malo. En dit gaan wij de volgende keer kijken in deze perspectieven van wat we zijn aan het analyseren, wat we waren aan het analyseren tot nu toe, over de strijd dat zich plaatsvindt tussen goed en kwaad. Ok? Questa aqui nós que larga atrás para cada um de vocês. Dit willen we achterlaten voor elk een van u. Se tem qualquer pessoa, quizás tem pergunta, remarca, observação, por assim ele pode escrever via chat também para me conhecer de uma palavra de oração. En als er vragen of opmerkingen zijn, dan kunnen mensen dat misschien stellen of vragen of zeggen. Of misschien in de chat zetten, voordat wij sluiten met een woord van gebed. Brother, net me tá que vai pergunta, mesmo pergunta e pergunta guarda para outra semana. Uma pergunta, Dori, next time para nós Não. nem presente. Para brother kami pa pedir diabo com brother de outra semana. Não compreender. A ver si me hace una pregunta para otra semana. Aqui 2 semanas, toch? Aquí, sí, aquí 2 semanas. Sorry, Romana, aquí 2 semanas, verdad. Sim, Over que twee, pergunta? over 2 weken zullen we weer bij elkaar komen. De vraag is: Kiko het verschil entre el sueño nan y el visión que Dios te dona,
Kwesung ku Satanas te doen. Wauw, je maakt eigenlijk 2 vragen in 1. Zij zegt, wat is het verschil tussen dromen en visioenen? En dan zegt ze, wat God geeft en wat Satan geeft. Sorry, Jennifer, corda e gravação. Oh, sorry. Ik pagele. Pensami, ma lui dai pat. Danke, Gle. Juf Glenda. Se você queda na altura de toda a profecia na que está passando, atualmente, aqui vamos estar. No bom canal ainda tem esperança.